Hey Charling, jongen. Zal ik een stukje kwartel hebben? Dit wordt net? Hey. Ja man. Zit je daar wat alleen nog in het hakje? Hé? Kom maar. Kom maar. Oeh. Ja. Ja. Nee. Kun je zin niet? Hé? Nou. Niet heel wat. Hij eet zelfs net van ellende. Nee. Dit is... ja, hij is heel verdrietelijk. Dit is Charling. Charling woont in dit kasteel. Alleen nog Charling die woonde hier vroeger met een paar oren. Met Geertje en met Minke. Alleen nog, ja, daar is... nou ja, van het maaitijd of van het zomer, daar ben we die kwijt. Simmers, hebben ze hier altijd in deze kop, hals, rond plus watersteun. Alleen nog, op een gegeven moment kwam ik hier een keer op een maandtijd en dat hele spul over de kop. En kanien voort. Dat wil zeggen, één kanien weer er nog, die vond ik hier nog in de tuin, maar die weer deerbieten. En nou ja, de oren winnen spoorloos. Dus uw Mink is voort, uw Sipke is voort, Geertje weer voort. En toen zit ik mijn kat in huis de koffie drinken en op een gegeven moment zei de kat miauw. Ik denk, wat krijgen we nou? Dus ik erheen, ik zei, wat dit er aan oh jong. Wij zitten eruit naar boeten, ja, daar huppelt een krintje. Dus Charling. Nou, Hessel en ik achter Charling aan. En nou, zien om in elk geval het spul weer te vangen. En uiteindelijk is dat dus ik slagen. Alleen ja, wij missen dus ondertussen een pekanien. En Charling mist zijn vriendinnetjes. Hoe dat, die ravage? Ja, wij vermoeden dat er dus een volksfest is, want we wonen hier vrij landelijk. Dus Charling gaat heel wat mooi maken? Ja, Charling die gaat al heel wat mooi maken. Dat weer net altijd lekker aardig voor hem. En nou ja, goed. Hij is nog ook wat, ja, just het wel. Hij is heel rustig en hij krijgt ook caution. Ja, hij is eenzaam, zullen we zeggen. Hè? Dus ja, we zijn eigenlijk wel op zoek naar een vrouwtje voor hem. Want het is een mansie, Charling. Nou, we zeiden het al. En, maar Charling die is nog 4 jaar oud. En we willen net zo'n jong ding erbij hebben. Ik weet net, Charling zal het wel kennen, maar het is wel leuk dat het een fromske op leeftijd wordt, zullen we zeggen. Want voor kanien 4 jaar is toch al een aardige leeftijd. En dat willen we wel heel graag. We zijn maar wat gezelschap hebben. Ja, wij als meesten vinden het toch altijd gezellig om met meesten op te gaan. En zei ze, maar de beesten krijgen liek. In Charling? Ja, nou. Ja, maar dan misschien dat er een fromske is, hè? Misschien is er wel in die, wat de jaren maar die wijzen wel. Hé, maar die oud worden wel. Ja. Goeie. Goeie. Wat ben je mond aan? Nou, even ballen. Oefenen? Ja, we moeten trainen. Dus je bent aan het oefenen voor het trainen, zeg maar? Ja. Ja, dan ben je even doorpassen. Juist. Ben je een beetje goed? Ja, hoor. Ja? Ja. Dan ben we nou ook aan het oefenen. Met de boys best lang, dus lezen we eruit. Ja. Oké. Dus je bent wel aardig fanatiek. Ja. Maar ik ben al een pion erbij. Ja, om te oefenen. Zo? Ja. Wat ben je dan aan het oefenen? Dribbelen of zo? Ja, dribbelen en oppassen, scoren, van alles. En daar maken we dan met iemand geheel van. Nou, dat we dan achter de corona. Maar als je hem jong nog trainen, ben je hem dan jong net waardig? Nee, we moeten om jouw zo'n pas beginnen. En Cambuur is je favoriete club? Nee, Heerenveen. Heerenveen, ja. Oh. Zie je eerst er al van hè? Ja, 2-0. Maar goed dat we er ook net heen hebben in de West. Ga je hem al vaak? Ja, ik wel. Ja. Hij gaat er
volgende week ik weer heen. Ja. Dus En waar is nou je favoriete speler? Roy Berends. Ja. Ja? Berends, ja. Het is helemaal letterlijk een soort van Roy Berends worden. Ja, als we goed genoeg worden, ja. Als we dit volhouden, dan komen we er wel. Stefan van der Meer uit Baart, het absolute talent van de VV Jester Littens. Wat ik wel de nije Roy Berends neemt, maar persoonlijk denk ik dat Stefan toch krek wat beter is. Wat zeg ik? Komt het schot nou, denk ik, van Stefan? Stefan! Kieselhut! Als een granaat staat die bal in de touwen.